Found her. Ready or not, here I come. Where you at? The night is young. In the crowd, the music's loud, but I will find you. Ready or not, here I come. I like your face, do you like my song? Just sing it, la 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 la, and I'll find you. Ready or not. Hi guys, ik ben Juliana en welkom op mijn YouTube channel. Vandaag gaan we het hebben over de nieuwe horrorfilm Ready or Not. Zijn jullie er klaar voor? Let's go! Ready or Not volgt de jonge bruid Grace. Wanneer zij zich verenigt met haar nieuwe mans rijke en excentrieke familie, voeren ze een oude familietraditie uit die zich snel uitmondt in een dodelijk spel waarbij iedereen moet vechten om te overleven. Deze film is echt een verrassende mix tussen horror en comedy. In de trailer zag je al dat er een beetje grappige momenten in zouden komen, maar ik had echt niet verwacht dat het ook deels echt een comedy zou zijn. Begrijp me niet verkeerd, het is geen scary movie of Happy Death Day-achtige comedy-horror mix. Het is wel veel meer horror dan comedy, maar het is alsnog heel grappig. Ready or Not deed me zelfs een beetje denken aan de serie Scream Queens, voor degenen die het niet kennen. Het is een horror-comedy serie gemaakt door Ryan Murphy, de maker van American Horror Story en Glee. Ik vond die show echt hilarisch. Er zijn 2 seizoenen van gemaakt en als het goed is komt er nog een Scream Queens film. Maar in die serie zit zeker heel veel donkere en morbide humor waar je zeker tegen moet kunnen als je naar Ready or Not wil gaan. Daarbij is deze film zeer luguber. Als je niet kan tegen bloed of organen of wat dan ook, niet gaat naar deze film. De cast was ook echt heel erg goed. Ik kende een paar van de acteurs, bijvoorbeeld Donnie van Orphan Black, super random, maar hij deed het wel grappig. Maar het personage dat deze film echt heel erg goed maakte was Grace, gespeeld door Samara Weaving. Je leefde in deze film ook echt met haar mee. Je dacht echt van, oh arme meid, ik hoop dat je hier levend uitkomt. En zij maakte wel echt een badass hoofdpersoon die niet zomaar met haar liet zollen. Dit is wat ik zeer goed vond aan de film. Het was spannend all throughout. Ik vind dat met weinig horrorfilms van nu je echt continu tension hebt. Een gevoel waarbij je echt continu op het puntje van je stoel zit. Ready or Not had het echt en dit maakte het ook een van de beste horrorfilms van dit jaar, naar mijn mening. Wat ook zo fijn was, is dat de film echt op meerdere locaties afspeelt. Je zou denken aan de trailer dat het alleen maar binnen het huis speelt. En dat zou ook denk ik wat saaier worden dan op een gegeven moment, dat ze steeds rondjes blijft rennen in hetzelfde huis. Het einde though, en daar gaan echt de meningen heel verschillend over zijn. Ik vond het wel een vet einde, maar ik kan zo begrijpen dat je echt gaat denken, what the fuck, ik wil mijn geld terug. Het einde deed me best wel denken aan Sausage Party. Ik weet niet of jullie die hebben gezien. En nee, daarmee bedoel ik niet de voedselorgie. I can't breathe, stop it! Maar ik denk dat als je beide films hebt gezien, je snapt wat ik bedoel. Wat ik minder vond aan deze film was het begin. Het was een beetje traag en saai en je kende de personages niet goed. Als ik er nu over nadenk, ken je ze eigenlijk nog steeds niet goed na afloop van de film. Dat is dan weer ook een ding. Ik had graag wat meer backstory gehad over de personages. Gelukkig begint het spel ongeveer na de eerste 10 à 15 minuten van de film. Dus het was niet per se super erg, maar het had wel beter kunnen worden uitgevoerd. That being said, ik vond het zo raar aan de film dat als je weet dat als je gaat trouwen je dat spel moet spelen en je misschien je geliefde gaat verliezen. Waarom zou je dat trouwen? Blijf dan gewoon je hele leven met die persoon samen zonder er een ring omheen te doen. En als die vrouw dan zegt, reageer dan gewoon met of geen ring of je wordt misschien bruut vermoord. Your choice. Anyway, over het algemeen was dit echt een hele goede horrorfilm. Het was gruesome, het was continu spannend en het had af en toe grappige momenten. Dus los van het eerste kwartier van de film is dit zeker een aanrader. Nogmaals, alleen als je van horror houdt en tegen bloed kan. Ik geef Ready or Not een 8. Hebben jullie Ready or Not al gezien? Wat vonden jullie ervan? Let me know in de comments. Like, subscribe en share if you care. Volg mij op mijn persoonlijke Insta of mijn film Insta voor meer updates over dit kanaal. Vergeet niet dat belletje te drukken om up-to-date te blijven bij al mijn video's. Oké guys, that's it. Ciao!